Ja, zeg het maar, dan ben je live op tv. Hallo! Dus je gaat wel geen scherrenbeeld. Kijk eens toch. Hartstikke waas. Ik wil ook het zeggen. Als ze mijn zuster dadelijk, Suus Denise, ik heb mijn telefoon vergeten en ik denk dat ze me al een paar keer heeft ge-sms. Doe ik dan de groeten van me en zeg dat ik hij ben. Hey, op het Savooplein bij Daniel, aan de kaart. Ik eet wortelenrats met beurs. Wat is? Wortelenrats met beurs eten we dadelijk. Maar zeg even tegen Denise, Lucille is hij op het Vrouwenplein. Nou, ik ben... Ja, ik weet ook niet wat ik van Lucille ben. Ik ben eigenlijk... Ik sta er maar bij. Brun, maar eigenlijk nee. Maar als we zien is het altijd wel gezellig. Heb ze een HP of niet? Nee, het is geen hap. Volgens mij best aan het zingen, nee ja. Nee, dat is Philippe. Ja, nu hebben we beter beeld. Oh, kijk. Oké, Denise, ik ben op zijn Vrouwenplein. En de hoor van zus ook al. Ik wil een verzoeknummer aanvragen. Ja, Seks met de kale. Seks met een kale. En Camille, hoe blijft hij? Dit is werken. Camille heeft nachtdienst. Nee, mensen altijd rond. Nee, dit is altijd nachtdienst met carnaval. Ik kom eens even met. Ik ga nog even met naar elkaar. Kom even met. Even mee. Maar ik blijf even vertellen met dich, want dan dat is leuk voor het programma. En dan kan je Guy Kortraad, dat is Karen, hij zo. Karen. Kom even naar Karen. Hij is Karen. Karen! Karen. We moeten eens even op tv komen voor Lucille. Bij de Schele reporter. Ik weet het niet. Wie vindt het schoonste? Ik versta niet, maar ze heel praten, want ik heb geen op mijn oren. Ik denk dat die van mij toch... Ja, zoek zich de schoonste Die van mij beter in beeld willen komen, eigenlijk. Theoretisch gezien. Ik heb wel aan medailles ook met gewonnen. Die hebben we niet. Kijk. En ik zeg, als ze mijn zuster tegenkomt, zeg dan dat ik ook hij was. Mijn zuster staat achter mij. Ze lekkerste wie van mijn streek. Daar is ze. Kom eens even. Die hebben gewoon een paar met me. Ja, dat is de oudste. Dat is de oudste zuster van de zuster. Hoe moet ik gaan loeren? Moest de lens? Dus die is de oudste zuster van de zuster. Ja. Moest de lens? Ik wil wel even in de lens. Ik heb een lens in, die zien ook in de mee. Dat ben ik echt. Dat werd uitgezonden. Dat is live op tv nu. Maar hoe moet ik loeren? Heen. Loer ik nu? Oh, shit. Ik dan de groeten aan. Dat is de groeten aan. Ik doe de groeten aan mijn pap en mijn mam. Allebei. Ik vind ze allebei even lief. En mijn kindertjes zien nu in bed liggen. En die doen de groeten aan mijn maat. En Jean-Pierre, dat ding rennen.